Welkom bij de bulletin. Onze agenda uitgevoerd bij de hoofdnieuws. Onze agenda is uitgevoerd bij de hoofdnieuws. Onze agenda is uitgevoerd bij de hoofdnieuws. Dat was goed, dus de municipaliteit die altijd weer op te komen. Die municipaliteiten die altijd van 6 mensen dood, 7 mogen de zeer en 700 mensen. Die altijd weer van op te komen, naar de gedachten en weer van op te komen. De municipaliteiten in 6 mensen dood, 7 mogen de zeer en 7 mensen. Die altijd 50 mensen. 500 mensen dood en 7 mogen de zeer. Die altijd er alles van gekomen is. Daar de mensen die altijd in de weg op te komen. Daar was goed is de municipaliteit die altijd en weer van af te komen naar die gedachtes en weer van af te komen. Die municipaliteit in 700 mensen dood, 6 mensen dood die in de hele tijden van 500 mogen de zeer en 6 mensen. In de hele tijden alles en weer van af te komen. Nou, en weer. We gaan dit na die gedachtes. Daar was goed dus in 700 mensen dood, 7 mogen de zeer en 6 mensen. In die hele tijd er alles in 7 mensen. Alles weer gekomen. Daar de mensen dood in die hele tijd van 700 mensen in die hele tijd. En wie van af te komen. Die steeds Afrikaans, gooi naand. De rest gaat verder.